Beppe. De oude vrouw die Johanna in de eerste ronde toonde, lust een soort aandacht van de jury. De focus ligt wel heel erg op gewoon het karakter, de ogen, ja, de. Hey Johanna. Hey, hoi. Hoi. Hoe je best? Nou, ik zal correct de handtekening eronder zetten. Kleer dus. Ja, dit is eigenlijk, denk ik, clear. Ja. Dit is die huid, hè? Ja. Ik dacht van, ja, het is mijn huid en huidteloon. Dus vandaar dat ik dacht van, nou, deze neem ik mee. Nou komen de sneuren. Maar... Ik viel een twijfel Ja. en wat is je nog aan doen? Nou, ik hier nog hier maken, inderdaad. Want ja, ze maken mij ik wil wat een twijfel in. Van wat is nou de bedoeling? Hè? Dus ik denk van ja, misschien moet ik echt wel iets meer met dat thema dwang in. Maar het zijn eigenlijk al je losse elementen. En ik heb zoiets van, dit, mijn huid, is dit dichterbij me. Het schilderij houdt ik meer sfeer. Maar ik zit nog heel erg in dubio. Dus ik denk... De tanks die huid. Ik denk dat mijn huid mij gaat. Maar goed, ik heb Maar nog dat wist het nog net, zeker? Nee, ik heb nog dat sneu, dus ik kan nog... Kun je nog ik kan nog goed sliepen, ja.